Suriname be free. Ah, ah. Vaderlandsliefde, wat betekent dat? Wel, het heeft te maken met houden van je land en eigenlijk jezelf inzetten om dit land beter te maken. En ja, toen ik het lied schreef, werd ik me dus meer en meer bewust van wat het is. En in het dagelijks leven weet ik wel dat ik me ervan bewust ben, omdat ik dus let op verschillende dingen die te maken hebben met bijvoorbeeld het land schoonhouden en positief praten over het land en bidden voor het land. Die vaderlandsliefde probeer ik uit te dragen door de wijze waarop ik me gedraag, door de wijze waarop ik praat over het land en door de wijze waarop ik met het land omga. Weet je, ik zie bijvoorbeeld vaak dat, ik zie vaak op straat dat mensen dingen in de auto gooien. Weet je, dat je vuil ziet overal, vuilnisbelten, pas schoongemaakt en dan kort daarna zie je weer een heleboel vuil. Ik heb bijvoorbeeld een vuilzak in mijn auto, waarin ik alle dingen inzet en wanneer ik thuis ben gekomen, dan doe ik die zak weg. Dat is één manier. Een andere manier is om veel te bidden voor het land en om positief te praten, niet te vloeken, niet uit te schelden, omdat ik geloof dat woorden kracht hebben. Als je naar een plantje kijkt en elke dag constant tegen dat plantje zegt, je doet niet, je gaat niet groeien, je gaat niet vrucht dragen, je gaat niet leven, dan mag je 50 jaar later gaan kijken, het gaat nog steeds niet groeien, het gaat nog steeds niet vrucht dragen, het gaat nog steeds niet leven. Zo ook met een kind. Als je steeds aan een kind zegt, je deugt niet, je bent dom, niemand houdt van je. Dat is wat in het kind gaat leven en dat is wat er naar buiten gaat komen. En dan gaan we dan ietsje groter. Als je zo praat tegen het land deugt niet. Niets in het land is goed. Het land heeft niets te bieden. Dit en dat en zo, dat is wat het landje gaat geven. Dat is wat ik geloof. En daarom vind ik dus dat we ons ook een beetje veel moeten gaan focussen op wat het land wel heeft. En een klein ding is alvast in jouw hoekje ervoor zorgen dat je doet wat je moet doen. En een van de manieren waarop ik het ook doe is schrijven, muziek maken, om de Surinaamse bevolking een beetje vreugde te brengen, maar ook bewustwording te brengen en te laten weten van hey, let hierop, dit is waarom het gaat. Het lied dat ik heb geschreven heet Suriname. En de rode draad door het lied is eigenlijk je land hoog houden. Positief praten over je land. Sowieso zijn er dingen die niet goed gaan. Ik bedoel, elk land heeft dat. Sowieso zijn er dingen die je anders wil, die ik anders wil. Sowieso. Maar het gaat erom dat je dus, om die dingen te willen bereiken, je dus ook je bijdrage moet leveren. En dat is waar ik in het lied over zing. Ik zing over de natuur, over hoe mooi het is. Ik zing over hoe God van dit land houdt en hoe wij moeten bidden voor dit land. En ik zeg steeds bidden, omdat dat is een van de dingen waar ik sterk in geloof. Weet je, wanneer je bidt, dan spreek je positieve dingen uit. En dat is wat tot uiting komt in dit lied. En wat ook tot uiting komt is, ik roep eigenlijk de mensen ook op om op te staan en iets te doen. Toch? Om niet gewoon te zitten en te wachten op anderen, maar om op te staan om iets te doen. Je kan planten in je tuin, je kan een bedrijf opzetten, je kan muziek schrijven, je kan kunst doen. Alles dat het land uitdraagt en alles dat het land hoog houdt.